Wat ga je ongeveer besparen? Nou, reken normaal dat ik normaal nou 90 euro kwijt was. Ik ben nou iets van 54 euro kwijt. Dan ga je waardig besparen. Dat bedoel ik. Je bent aan de late kant. Hoe lang gaan we in de regen staan? Nou, net te lang. Misschien 4 minuutjes. Oh, geen uren. Nee, die toch niet weg idee. Dus het is mooi wie krijgt het. Helaas. Du bent ook aan het tanken, maar du bent ook correct te laat. Hoe lang ga je in de regen staan? Correct te laat. Nou, het zal daar een kwartiertje. Nou, dan ben ik gewoon aan een uur in de regen staan, maar doe net dus. Ik nou? Nee. Hoe baal is dit? Ik vind het afvallen, hè. Als het mij was het voor loterij. Dan was het een loterij of staat, loterij. Als er dagen wat je mast, ja, dit komt heel snel.